Ik ben Petra Selis, eigenaresse van Kibiotaria, waar jullie nu zijn. En de voormalige PSD-terminal hebben wij een biologische koffie- en theeschenkerij. Annex spiritueel centrum, alles op het gebied van gezondheid, ontwikkeling, coaching enzovoort. En wat betekent de veerboot voor u? Dit is de entree of een van de entrees om in Zeeuws-Vlaanderen binnen te komen. En betekent natuurlijk ook klandizie voor ons. Nou, als nieuw gemeentebelang zijn wij van mening dat het niet kan dat het fietsvoetveer zou gaan verdwijnen uit onze streek. Want heel wat jongelui maken regelmatig gebruik van de dienst om onderwijs te volgen aan de overkant van de Westerschelde. En dat is voor ons onaanvaardbaar. Daarnaast is het ook zo dat het fietsvoetveer in de zomermaanden een attractie is voor toeristen. Ook heel wat Belgische toeristen, fietstoeristen, komen naar onze streek vanwege de vele fietspaden en de verbinding daartussen, tussen Walcheren en Zeeuws-Vlaanderen, middels het fietsvoetveer. Stel dat dat zou verdwijnen, nou dat zou op toeristisch gebied ook een teleurgang zijn. Dus ja, dat kan echt niet. Ja, die boot, daar horen wij een hele hoop gemopper over. Nu dat hij maar 1 keer in het uur meer vaart. En idem dito met de bus. De busdienst is hier ook helemaal veranderd. Mensen kunnen bijvoorbeeld niet meer tot in Groede komen. Mensen kunnen daar niet meer komen, dus die kunnen daar ook niet meer gaan werken. Dus ze mogen hier echt wel eens flink het openbaar vervoer op de schop nemen. En daar hoort natuurlijk de boot ook bij. Wij zijn van mening dat er best wel wat geld bij mag om ons gebied, wat toch al vergrijsd en afgelegen ligt, dit te kunnen bieden. Wij kunnen dit echt niet aanvaarden en daarom hebben wij een brief geschreven aan het college van burgemeester en wethouders in de gemeente Sluis. Kom alsjeblieft in actie, ga bij de provincie aankloppen en probeer in ieder geval zoveel mogelijk te redden wat er te redden valt. Er wordt zelf gesproken over het inzetten van een bus vanaf West-Vlaanderen door de Westerschelde-tunnel richting Walcheren. Nou, dat kan echt niet. De jongelui die vanuit Breskes naar Vlissingen of Middelburg zouden moeten, die zouden 1 uur onderweg zijn. Nou, dat is onaanvaardbaar. Ik denk dat de provincie daar ook iets voor over moet hebben. Dat er ergens te bezuinigen valt, ja, dat is wel zo. Maar laten we alsjeblieft niet inzetten op het verdwijnen van het fietsvoetveer. Dus daar maken wij ons hard voor.